De zondag na Pasen is een dag waar ruim 300 verstandelijk gehandicapten al een lange tijd naar uitkijken. Ze mogen er namelijk mee met de truckeren, een lange rits vrachtwagens die al klaksonerend hun medepassagiers de dag van hun leven bezorgen. Nee, alle trucks zitten naast de chauffeur zit een bijrijder in en mensen met, of kinderen of grotere mensen met een verstandelijke beperking, dus uit de hele regio. Dus, de route duurt ongeveer 55, 60 kilometer. Ja, de hele truckers komen uit Venray, Horst aan de Maas en Venlo en Pelemaas, dus uit de hele regio. Ja. Er zijn heel veel vrijwilligers nodig. Ik zei net al, 300 vrachtwagens zijn al vrijwilligerschauffeurs die vandaag belangeloos hun truck ter beschikking stellen. Daarnaast hebben wij 100 verkeersregelaars die de kruispunten her en der afzetten. En hier op locatie lopen ook nog 60 mensen rond om alles goed gedraaid te krijgen. Een van die vrijwilligers is Harry van Hagen. Samen met een paar vrienden regelt hij het verkeer. Het is even geweldig. Ja, voor de mensen te begeleiden. Ja, de gehandicapten hebben er een prachtige dag aan. Ja, dat is geweldig. Ja, hartstikke mooi. Dit jaar werd de truckrun voor de 19e keer verreden, maar besloot de organisatie om toch wat dingen anders aan te pakken. Ja, we proberen elk jaar iets anders in te brengen. Dit jaar hebben we een nieuwe speelstraat hier ingericht met een krijtauto en alles, een springkussen erbij, die dingen allemaal. En grote ledschermen waar alle sponsoren gepresenteerd worden. En eind vanmiddag hebben we nog optreden van Damezoe uit Horst. Die treden als laatste vanmiddag op. Dus dat is denk ik ook heel mooi. En verwacht niet van heel veel publiek. Ja, de weergoeden hebben ons wel mooi gegund vandaag. Ja. Ook de verkeersregelaars hebben voorbereiding nodig. Ze kunnen namelijk niet zomaar op een kruispunt gaan staan. Nou, we moeten een e-learning doen als verkeersregelaar. Nou, dat moet je van tevoren allemaal doen. Nou, dan krijg je een bevestiging van justitie dat je mee mag doen. Dus ja, dat is een 1,5 uurtje werk. Volgend jaar staat de 20e editie op het programma. We zijn achter het scherm al volop bezig met een denktank hoe we dit allemaal gaan regelen. Maar we zijn willen in ieder geval super groot uitpakken. Ja. Maar hoe of wat, weet op dit moment nog niet. Er wordt hard aan gewerkt. De truckrun staat volgend jaar gepland op 28 april. En via de website kunnen de chauffeurs en bijrijders zich opgeven voor deze jubileumeditie.